Welkom bij Ed Noord in de expo hier in Assen. En we gaan praten over mijn favoriete onderwerp, regelgeving. Daar ben ik altijd mee bezig, want regelgeving bepaalt de snelheid en ook de kwaliteit waarin innovatie zich kan voortplanten. Drie mensen aan tafel. Welmoet van der Velde, lector Maritiem Law op het William Barents Instituut. Leuk dat je er bent. Arjan van der Vliet, ik ken jou als iemand die werkt bij de RDW, maar hier staat ministerie INW. Dus jij bent blijkbaar veranderd wat dat betreft. En Geert Pater van het RDW. Hartstikke mooi. We beginnen even met jou, Welmoet. Je bent lector Maritime Law, maar wat heeft dat nou te maken met de regelgeving die eigenlijk hier in Nederland gebeurt? Hoe zit dat hele regelgeving in de scheepvaart in elkaar? Ik dacht dat dat totaal internationaal was, zeg maar. Er is heel veel internationaal. En hier moet je hem even tegen je dingen aanhouden. Zo, ja. Er is heel veel internationaal maritiem recht. Wij krijgen vaak de schuld dat de juristen de technische ontwikkeling tegenhouden. Maar ik wil vandaag toch wel een pleidooi houden dat dat reuze meevalt. En dat er veel meer ruimte is dan men aanneemt. Oh ja, dus er is heel erg veel censuur, zelfcensuur. Bedrijven die censureren zichzelf, die zeggen het mag niet van de wet. En vaak is dat helemaal niet zo. Als je echt naar de regels kijkt, blijkt er meer ruimte te zijn dan men denkt. Ja, en jij bent lector. Wat is jouw rol? Wat doe jij dan bij dat instituut? Ik doe onderzoek met studenten en met bedrijven. Dus we onderzoeken een concrete vraag uit het bedrijfsleven van rederijen, van havens. En samen met studenten vinden we daar praktische oplossingen voor. Ja, en hoeveel studenten heb je en wat voor opleidingen krijgen ze daar? Ik werk met verschillende studenten. We hebben zo'n 400 maritieme studenten, scheepsbouw, maritiem officier en hydrografen. En ook nog een masteropleiding. Ja. En daarnaast werk ik met de hbo-rechten studenten. Oké, okay, we gaan zo meteen over de regelgeving praten. Even, hoe staat het met autonomous varen, zeg maar? Als je dat een beetje indeelt in de verschillende categorieën. Hoeveel procent van die schepen varen ze zelf en hoeveel heb je nog een mens nodig? Er is heel veel geautomatiseerd op de oceaan. Technisch kan dat zeker. Ja. Wat bij ons wel een extra complicatie is dat het schip heel vrij is om te varen. De Hugo de Groot zei het al, de mare liberum, de zee is vrij. Dus ja. We houden ons niet aan strakke rails in die zin. Ja. En het is internationaal. Dus zelfs als we het hier in Nederland toestaan, je moet ook in de loshaven kunnen aanleggen en daar toegelaten worden. Dus het moet met internationale samenwerking. Oké. Okay. Arjan. Van Vliet, ministerie INW, wat doe jij daar? Wat is jouw rol daar op dit ogenblik? Ik zou even vertellen, ik ben een jaar uitgeleend door de RDW om mijn kennis die ik eigenlijk opgedaan heb rondom zelfrijdende auto's, alternatieve aandrijvingen te delen in een beleidsdepartement. Aha. Praktische dingen, je keurde dingen goed en zo. Wat deed je hiervoor bij de RDW? Ik werkte daar bij de afdeling strategie en externe ontwikkeling en ik keek met name wat er in de automotive industrie gebeurde en hoe wij de RDW in die vaart der volkeren mee konden nemen. Ja. De ontwikkelingen bij de ontwikkelaars gaan natuurlijk een stuk harder dan de wet en regelgeving. Tenminste, dat leek het. Ja. En ik probeerde door Europese projecten en de participatie daarvan door de RDW kennis over te brengen. Ja, en dat doe je dus nu bij het ministerie. En wat is jouw grootste, wat merk je als grootste verschil van een hele gerichte regelgever en bij een ministerie? Wat is het verschil? Kennis. Kennis van technische uitdagingen. Als het gaat om de keuring van waterstof in vliegtuigen, dan zie ik dat er bij de automotive industrie al heel veel bestaande regelgeving is. En dat de ervaring van de RDW'ers met waterstof eigenlijk al heel groot is. Ja. En dat zie ik nog niet in de luchtvaart. We hebben net een drone gehad die op waterstof gevlogen is. Ja. Maar dat staat echt nog aan het begin van de ontwikkeling. Bij het ministerie, zit daar veel kennis of zit er bij de RDW veel kennis? Hoe vind je dat verschil? De overgang van RDW naar ministerie? Ja, het is inderdaad zo dat de kennis van de techniek die zit bij de uitvoerende instanties, bij de RDW. Ja. De kennis van de processen en hoe kamerdebatten moeten worden voorbereid en de minister uit de wind gehouden moet worden. Dat zit natuurlijk bij het ministerie. Ja, Geert Pater. Regelgeving is eigenlijk heel dynamisch. Hè? Dat is echt heel spannend. Als ik jou tenminste altijd die verhalen hoor, dan zit je weer bij de Verenigde Naties en dan weer bij deze stuurgroep en dan ben je weer ongelooflijk internationaal dynamisch gebeuren. Het is helemaal niet traag, is mijn indruk eigenlijk, als ik met jou praat. Nee, nou dat komt ook omdat je dan met mij praat. Nee, onzin. Nee, waarom zit ik hier in de Appaert North? Omdat ik een Noordeling ben, dat kan ik niet verbergen. En al jarenlang ICT doe bij de RDW. En daar durf ik rustig van zeggen, die bedrijft ICT op een behoorlijk hoog niveau. Ja.
Er is juist die kennis die nu in regelgeving moet worden gebracht, die altijd heel mechanisch van aard is geweest. Wij weten alles van de hardheid van de remschijf en de druk die op de remklauw moet worden uitgevoerd als een voertuig zoveel kilo is en zoveel snelheid maakt, even als voorbeeld. Ja. En nu moet het in die regelgeving gaan over de kwaliteit van ICT en de functionaliteit van wat die ICT dan aan gedrag gaat vertonen op de weg. Ja. Dat is een heel nieuw werkgebied voor RRE. En die ook eigenlijk fundamenteel innoveert elke keer. Elke keer een nieuwe update in die auto en dan is hij weer iets compleet anders. Ja, dus waarom vind ik het zo leuk? Ik mag nu inderdaad in Brussel en in Genève meepraten met al die mannen die, en vrouwen die over mechaniek van alles weten, maar over ICT heel erg weinig. En die nu toch toelatingsprocessen en nieuwe wetten moeten gaan maken, gebaseerd op die ICT-toetsing. Ja. Nou, daarom vind ik dat zo leuk. Ik vind echt fantastisch werk. Ja, ook weer die vraag naar kennis. Als jij dan in het VN-werkgroep over autonomous rijden, de richtlijn, bla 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 praat. Hoeveel weten die mensen die daar in die werkgroepen zitten? Nou, het bijzondere aan de werkgroepen is, de mensen die in die raadsgroepen zitten, die bovenaan, dat zijn mensen die waren al jaren vertegenwoordigd. Die hebben kennis van de bestaande omgeving, maar het is echt nieuw voor ze. De werkgroepen die het werk voorbereiden, die wordt altijd gevormd door experts. Maar het gaat gelijk internationaal. Dus een werkgroep die nu moet gaan uitwerken hoe je in die auto de data logt die te maken heeft met het autonoom rijden. Bijvoorbeeld, wie reed er dat bitje? Was dat de manueel bestuurder? Of was dat de ICT-installatie? Ja, dat zijn echt wel ICT-technici die daarin meedoen. En dat zijn soms werkgroepen van 100, 150 mensen die over de wereld reist om dat soort dingen te gaan doen. Want dat willen we allemaal mondiaal. Want we willen niet allemaal verschillende auto's in elk werelddeel. Welmoed, is dat in de scheepvaart ook zo? Dat je echt dat soort groepen bij elkaar hebt om nieuwe richtlijnen te maken? Zeker. Bij de IMO, International Maritime Organization in Londen, zit je met nog een veelvoud daaraan. Het zijn werkelijk alle landen ter wereld om de tafel. En er wordt wel eens gezegd, IMO is langzaam, maar ik weet niet, ik vind het eigenlijk een prestatie van formaat als je daar toch met al die landen, met verschillende gerechtvaardigde, verschillende belangen, tot overeenstemming komt. Ja, het is een wonder. Het is een wonder dat het zo goed werkt, eigenlijk. Ja, ik vind eigenlijk wel. Ja, dat is waar. En even over het belang van scheepvaart. Hoeveel procent van alle goederen wereldwijd wordt via die grote schepen vervoerd? Bijna 90, geloof ik, hè? 93, dacht ik, had ik gehoord. Ja, in volume en gewicht is enorm. Ja. Hè? In volume en gewicht is dat enorm. Ja, 93% gaat via schepen en een paar procent via, ik geloof een half procent via vliegtuigen en de rest via treinen. Dus echt gewoon van enorm dingen. Wat voor regelgeving hou jij je op het ogenblik bij het ministerie mee bezig? Wat probeer je daar mogelijk te maken? Rondom hybride en elektrisch vliegen. We hebben grote ambities als het gaat om de duurzame luchtvaart. We hebben een aantal perspectieven als het gaat om kleine elektrische vliegtuigen met batterijen. Als het groter wordt, Airbus met 100 mensen, ja, dat vraagt ineens een megawatt aan energie. Die batterijtechnologie die is nog niet op korte termijn in het vooruitzicht. Ja. Dus daar kijken we meer naar waterstofaandrijvingen. Maar om uiteindelijk te komen tot dat lonkend perspectief, moeten we nu op kleine schaal experimenten gaan toestaan om te leren. Ja. Maar ik heb het idee van die leuke drones, hè, die schattige drones die we allemaal, die dan een beetje klein en voor industriële inspecties en dit, dat die techniek is snel gegaan. Maar de regelgeving om het dicht te gooien is volgens mij nog veel sneller gegaan. Ik heb het idee dat alles binnen de kortste keer op slot stond. Er is inderdaad een periode geweest dat Nederland denk ik vrij streng geweest is. Er is inmiddels een verordening aangenomen dit jaar. En die treedt in juli 2020 in kracht. Ja. En die beweegt weg van een regelgebaseerde regelgeving. Van het mag niet, want het staat er. Naar een meer risicogebaseerde benadering. Een SORA-benadering. Specific Operational Risk. Zou je dan aan moeten tonen. Ja. En dat zal tot veel meer toepassingen gaan leiden. Is de verwachting. Oké. Je denkt dat gewoon de deksel er een beetje vanaf gaat. Gewoon het principe gaat het om. Het gaat niet meer over de regel. En dan moet je de risico's goed kunnen inschatten. Dus dat klinkt als een hele, een veel prettigere manier van regels dan dit staat er niet, dus het mag niet. Ik hoor dat ook graag. Er zullen ook inderdaad wat meer verantwoordelijkheden mee komen. Bijvoorbeeld een registratie van de operators. We willen heel graag weten wie dan met de drone aan het vliegen is.
We zien met name dat de niet-professionele dronevliegers tot gevaarlijke acties overgaan. Ja. En we proberen ook heel veel by design te regelen. Dat je niet met je drone in de buurt van een luchthaven kunt vliegen, ja, zodat er een geofence hard ingebakken is. En dat het verdraaid lastig zal zijn om die eraf te halen. Oké, dat is ook inderdaad heel erg makkelijk, kan ik me helemaal voorstellen. Hey, over die risicobenadering rondom regelgeving. Wanneer kan ik in een drone stappen en gewoon zeg maar naar mijn huis in Amsterdam in de tuin landen? Ik gun het je van harte. Ik weet niet of je het mee gaat maken. De certificering in de lucht... juni in Dubai kan ik het in juni. Komend juni kan ik in Dubai kan ik die taxi nemen. Ja, Dubai is Dubai en Europa is Europa. De lucht is even dik, denk ik. Hoewel bij die temperatuur is die wel wat dunner. Maar de luchtvaartregelgeving is heel streng. We hebben tot nu toe geen ongelukken gehad in dit jaar. Daar zijn we hartstikke trots op. En die eisen zijn zo scherp. Daar proberen we ook aan te voldoen. Oké. Maar we hadden dus zeg maar in Nederland dat de persoon die de drone opereert, überhaupt, jij wil de drone operator registreren. Ik zou meer zoals Geert, zou ik graag de software van de versie van de software willen registreren onder wie die drone nu opereert. Omdat dat eigenlijk, je gaat toch niet meer dat mensen gewoon drones gaan opereren. Die dingen die moeten toch zelf vliegen. En die moeten dat op een goede, verantwoorde manier doen. Hoe ga je dat verzorgen? Dat is weer een stapje verder. Het is inderdaad de autonoom vliegende drone. Net als met de autonoom rijdende auto. En daarvan ben ik blij ook dat ik die stappen bij RDW heb meegemaakt. We gaan natuurlijk eerst kijken dat er een piloot is die de drone bestuurt. En als blijkt dat dat op een efficiënte manier en een veilige manier uitgevoerd kan worden, dan zullen we uiteindelijk ook naar autonoom met drone observatievluchten kunnen gaan. Ja. Bijvoorbeeld om het bosbranden of heidebranden te detecteren. Ja. Maar dat vijf jaar? Vijf jaar, ik denk dat dat wel haalbaar is inderdaad. Okay. Wat we zien in de ons omringende landen, maar ook leidende landen als Zwitserland en Frankrijk, dat ze daar eigenlijk al veel verder gaan. Oh. Okay, het kan sneller. We zien dat met zo'n verordening de piloten en de operators met een Europese toelating ook naar Nederland kunnen komen. Oh, dat is dames en heren, dit is goed nieuws over de Nederlandse innovatie in de dronewereld. Welmoet, wat zijn jouw grote stappen? Waar zit jij op te wachten, de afspraken die we in de scheepvaart moeten hebben? Want op de oceaan is er een hoop geregeld. Hoe zit het op de rivieren, in de havens en dat soort zaken? Ja, de interactie blijft natuurlijk heel lastig tussen onbemande en bemande schepen. Je zult altijd bemande schepen houden. Denk aan de visserij, recreatie, cruisevaart. Dus het is een uitdaging hoe die met elkaar gaan communiceren. Maar dat is meer een technische dan een juridische uitdaging. Weer de mens die het probleem is. Ja. Wat je wel ziet, en het is bij scheepvaart niet zozeer een nieuwe regelgeving. We hebben al heel veel regels. En het centrale punt daarin is toch eigenlijk de kapitein. En dat is van ouds, want die was... ver weg en had alle verantwoordelijkheid en alle invloed ook. En dat ging hand in hand. Je ziet nu veel meer met de connected schepen dat ze veel meer instructies kunnen krijgen. De vraag, juridische vraag is dan, is het nog gerechtvaardigd dat die kapitein het centrale punt van verantwoordelijkheid en aansprakelijkheid blijft? Ja. Moet je dat niet meer verleggen naar de scheepseigenaar bijvoorbeeld? Wat al gebeurt in de havens, hè? Want dan is de kapitein niet de baas, dan is de loods de baas en de havenmeester. Ja, maar hij blijft aansprakelijk. Hij blijft, wat, de kapitein? Ja, ook met een loods aan boord. Als een loods zegt, ga die kant op en de kapitein zegt oké, en het gaat mis, is de kapitein verantwoordelijk? Ja. Oh, oké, dat is een... Dat je dat met autonoom rijdende voertuigen hebt, dan snap ik dat. Maar dat je als je naar een havenmeester hebt die iets zegt, dat je dat dan ook hebt, dus dat lijkt me een probleem. Maar dus dat moet sophisticated worden, dat kapiteinsbegrip, zeg maar. En hoe zie je dat zich ontwikkelen? Zijn er wat grote stappen die genomen worden en richtlijn die er binnenkort aankomt waar je denkt, daar kunnen we veel mee? Wat goed is aan de Nederlandse wetgeving, en dat is dan voor de binnenvaart, zit al een experimenteerbepaling zit daarin. Waar we hebben dus ervaring kunnen opdoen. En binnen die IMO voor de scheepvaart zijn inmiddels ook guidelines opgesteld waarin we mee kunnen experimenteren met autonome schepen. Dus die grote IMO maakt nu toch ook ruimte voor toekomstige ontwikkelingen. Dus ik denk dat dat heel positief is. Oké, nou mijn... Jullie zitten lekker aan te praten. Waar hadden jullie het over? Wat was RDW-roddels, joh. RDW-roddels. Ze zitten tijdens het gesprek, tijdens de opname zitten. Ja, die RDW-mensen die zijn echt zo gezellig met elkaar. Oké, we gaan even richting afronding.
Wat kunnen wij over 5 jaar verwachten? Wat, hè, over 5 jaar heb jij je al uitgesproken, dan kan er al meer, want eigenlijk de rest van Nederland, de rest gaat veel sneller. Maar mag ik het nog een beetje concreter maken? Maak het nog even concreter. Wat kunnen wij nou echt over 5 jaar verwachten? Ik wil een paar dingen. Ik wil dus inderdaad ik wil niet meer via de auto naar mijn plek in de stad. Ik wil dat mijn dingetje naar me toe komt, hè, de PostNL, dat die niet meer met al die stomme autootjes gaat. Ja. Dat zijn van die kleine dingetjes die ik wil. Kan ik dat over 5 jaar verwachten? Jouw wens is duidelijk. Ik denk dat we wel ook rekening moeten houden met de dichtheid van ons land en overlast die drones mogelijk veroorzaken. Nou, weet je hoe lastig dat is? Dat die autootjes altijd over die straten rijden om die laatste maal te doen. Is ook, maar ik denk ook dat mensen qua observatie misschien het wel heel naar vinden als hun huis voor een pizza of voor een krat bier. Hè. Denk aan een studentenvereniging die dan dat zou gaan. Ik denk over 5 jaar dat nog niet het geval zal zijn. Wat ik wel denk is dat er medische toepassingen zullen zijn. Waarbij met spoed een AED bezorgd wordt. En dat er weefsel tussen een ziekenhuis en een laboratorium gevlogen wordt. Ja. Ik denk ook dat daar veel begrip voor zal zijn vanuit de samenleving. Dus acceptatie, over 5 jaar zitten we aan de acceptatie te werken. Dan is techniek niet meer het probleem, regelgeving niet meer, acceptatie is dan het probleem. Ik denk dat dan vliegend en geaccepteerd is. Ja. Geert, over 5 jaar, waar zitten we dan? Hoe is jouw regelgevingsnetwerk op? Is het dan al een beetje, heb je het dan een beetje klaar? Is de VN een beetje klaar met de richtlijnen? En weet je hoe je software moet beoordelen tegen die tijd? Nou, dat sowieso. Twee stromingen. Eerst op gebied van regelgeving. Over 5 jaar zijn zeker de processen voor toelaten aangepast, zodat er bij een autofabrikant ook een toetsing op zijn ICT-kwaliteit wordt gedaan. Ja. En als die autobouwer wil gaan rijden met die auto, altijd nog op een beperkt gebied. Dat zal zeker over 5 jaar zijn. Maar hij moet voor dat beperkte gebied wel zijn rijbewijs halen. Ja, hij moet zijn rijden. Daar hebben we het over gesproken. Dat zal zeker zo zijn. Dus als je het dan functioneel beantwoordt, ik zie over 5 jaar dat we in het gewone autogebruik dingen als fileassistent al gewoon aan boord hebben, waarbij jij als bereider niet meer verantwoordelijk bent, maar waarbij de autofabrikant verantwoordelijkheid neemt. Maar niet op de highway? Ja, op de highway. Maar ook niet in de file? Niet gewoon terwijl ik normaal rijd in de file? Highway is erg moeilijk, Vince. En dat zou je kunnen doen op kleine nationale delen zoals Nederland, omdat de infrastructuur op orde is. Maar als je maar even buiten onze grens kijkt, zie je dat strepen en afbakeningen en borden en andere gevaarlijke dingen niet zijn geharmoniseerd, anders zijn, maar het maakt niet waarbij uit. Het moeilijker wordt. Nee, maar die we hebben GPS, we weten waar we zijn, we weten waar de borden zijn. 10 jaar. Over 10 jaar is het dan geregeld? Ja, voor bepaalde gebieden, nog steeds. Okay. Het is veel te complex, die auto en zijn interactie. Over 10 jaar, krijg ik mijn pakketje dan wel via drones? Ik denk dat als de geluidsissues opgelost zijn, geluidsissues. Dat soort dingen. Er zit zeker een efficiëntieslag in. En ja, het zal niet aan de regelgeving liggen. Ik denk dat die regelgeving de afspiegeling is van wat de samenleving ook wil. Het is natuurlijk een democratisch proces. Er zijn, ik geloof, 30.000 pakketjes bezorgd in China. En daar bleek dat de mensen niet wilden betalen voor een maaltijdbezorging. Want dat was wel 50 eurocent of iets dergelijks. Nee, het is echt gigantisch. Ik kom er net vandaan. Ongelooflijk veel. En inderdaad, en ze hebben daar ook al de drones. Die drones-experimenten hebben ze al. En ik kan je zeggen, het verkeer in de Beijing is zo slecht. Daar moet het gewoon. Het werkt gewoon niet anders. Over 10 jaar hebben we dan gewoon automatische havens. Waar het allemaal is, dan de regelgeving ook geregeld met de techniek. Dat het ook toegestaan is. Ik denk dat we dan de stap hebben gemaakt van trials naar vrijstellingen voor bepaalde goedgekeurde categorieën. Oké. Alles wordt netjes opgedeeld in categorieën, voorzichtig, stap voor stap. 5 jaar hebben we al aardig wat en over 10 jaar begint het gewoon er een beetje op te lijken. Nou, ik zie, er kan dus gewoon een hoop gebeuren op gebied van regelgeving. Jullie zijn er klaar voor, ik heb ook het idee, ze zijn er open voor. En de techniek moet gewoon nog flink aan de bak om dit mogelijk te maken. En dan hebben we de regels ook wel voor elkaar. Mag ik je hartelijk danken, Welmoed en Arjan en Geert de Praten. Applaus voor het regelgevingspodium.